Goedenavond en welkom bij Lime at 9. Na een evaluatiestop starten wij vanaf vandaag wederom met het avondjournaal van Lime TV. Vandaag in Lime at 9. Doekie heeft hoge verwachtingen van nieuw bestuur OW-MCP. Girja Singh pleit voor veiligheid op scholen. Volk Bigipoika krijgt duidelijkheid over verdiensten uit houtkap. En VS waarschuwt Iran vanwege rakettest. Bij SGK Rental aan de Brusselstraat nummer 32 bent u eenmaal 24 uur terecht voor het huren van auto's. Service tot aan huis. Bent u een vakantieganger en huurt u een auto, dan krijgt u gratis airport services. En dat alles tegen redelijke prijzen. Auto's vanaf €15 per dag. Bel of app op 088 33663. Bezoek onze Facebookpagina SGK Rental. NDP-parlementariër Rashid Doekie heeft hoge verwachtingen van het nieuw bestuur van het overliggend waterschap Multipurpose Quarantijnproject. Het OWMCP zorgt ervoor dat rijstboeren over voldoende zoetwater beschikken voor hun rijstvelden. Zaterdag werd het nieuw bestuur door de minister van Regionale Ontwikkeling, Edgar Dikan, geïnstalleerd in Nikeri. Doekie hoopt dat het bestuur haar werk eerlijk en oprecht zal doen. Laat nepotisme, vrienden, dingen, familie, dingen daarbuiten. Net als andere plaatsen in dit land hebben we genoeg waterhoofden. Ik heb Wakai 5 jaar gedraaid met 6 mensen. Wakai heeft eigenlijk 3 mensen nodig. Een administrateur die de lonen moet checken, een beheerder en een goede monteur die pompen draait en de rest komt het water. Er is flink huis gehouden de afgelopen periode. En dan ga je ook vragen, de minister is hier, dat er een onderzoek moet komen. Een goed glad onderzoek. We krijgen verslagen, we zien ze, is mooi en prachtig. Maar in de praktijk weten we anders en die dingen worden niet verwerkt. Dus we moeten gaan kijken waar onze gelden zijn. Laten we niet hopen, net als Kanawaima, dat ik morgen weer hoor of de minister Unamuni. Minister Dikan vertelt in een interview hoe belangrijk de aanwezigheid van het OWMCP voor het district Nikeri is. Wel, nou, valk Februari Pisuroko Sampot Dape, omdat hij zonder eigenlijk MCP dat ik kan taki ubo op wang ook snomo in een reissector. Maar doordat MCP de, dat rating, dat ook to den Aleesveld kan voorzien voor water, bij de pompen zoetwater uit quarantaine ongeveer 66 kilometer, kon met den Aleesgrond naar in Nikeri. Dus daarom is het belangrijk zo, omdat je van Sabi, het district Nikeri, nou een landbouwdistrict, naar Alees district. En eigenlijk heeft Sanne Gomboom in een reissector, dat bijna Alesi district no draai. En wan prins pari fisilik van takikba a drei ten euro dan zolang a watra bigi saka, zolang a den alles grong a watra bigi lagi, dan heb je pompen watra vanuit Wakai. Daarom mek Wakai prins pari zo in a district. Ook districtscommissaris Wit Prakash Julum Singh is blij met het nieuw bestuur. Hij beloofde dat de Nikeriaanse gemeenschap wel zal merken dat het nieuw bestuur haar werk goed verricht. Zodra de Sovara kondig afbakeur goed ben, dan een voorlichting ook kon uitleg uit. En de waterschappen, we hebben 12 waterschappen in Nikeri. Dus hier Nikeri praat in 12 waterschappen. Dienstschrift ook horen voorlichting campagne naar de smaakvoer in eigen buurt. En tewamango in overtreding, dat vinden we aanschrijving, of vinden we een pisting voor corrigeerden zijn even aan doen, dat moeten we naken. En we kan tegen ons zeggen, if we matjes van butu voor aan sani jana nekeri, fos idenki her nekeri sabi.
Dus dat ook toe een mindshift naar de sma voor sabitak he as habe de sofosi, maar no ia bif draai aan een paar boto, ia bif go horsen, dat is netjes, want if me no horen nou dat no butu en vader wel. Districtscommissaris Wiet Prakash Julum Singh afgelopen zaterdag bij de installatie van het nieuw bestuur van het overliggende waterschap Multipurpose Quarantijnproject. VHP-parlementariër Shailendra Girya Singh pleit voor optimale veiligheid op scholen. Dit naar aanleiding van de gevallen van berovingen van scholieren tijdens schooluren. Wat hij jammer vindt is dat geen van de kandidaten die nu campagne voeren voor het Nationaal Jeugdparlement veiligheid op de campagnelijst heeft staan. Waar ik mij stoor is aan dat geen van de jeugdparlementariërs zich zorgen maakt over de ontwikkeling van het land op dit moment. Iedereen wil opkomen voor dit en dat en zo. Maar ik mis dat de jeugdparlementariërs, en niet zij alleen maar, jeugdparlementariërs in het bijzonder, over de veiligheid van studenten, van scholieren op school. Vroeger was de school een veilige thuishaven. De ouders brachten hun kinderen op school. Je had leerkrachten die hun verantwoordelijkheden nakomen, tot nu toe ook. Maar wat we nu zien gebeuren is dat ook scholieren het slachtoffer worden van de criminaliteit. Criminaliteit is gevolg van de economische situatie in het land. Het land verkeert in grote problemen. Mensen hebben geen werk, mensen hebben geen geld. Dus een groep van die mensen kiezen de weg van de meeste weerstand en men gaat roven. En de regering kan op geen enkele manier kan ze mij aantonen wat ze doet om die criminaliteit in bedwang te houden. De criminelen zijn zelf op scholen bezig waar ouders u kunt hebben achtergelaten en in een veilige haven, wat ik al eenmaal zei, zijn bezig en daar zijn de kinderen ook niet veilig. En ik vind het jammer dat geen van de jeugdparlementariërs zich hiervan een issue hebben gemaakt. Men moet gewoon hadden gezegd van nu gaan wij een issue van maken om te zeggen van veilig onderwijs volgen, maar dat mis ik. Volgens Girya Singh moeten er gesprekken komen met de minister van Justitie en Politie, waarbij in de eerste fase de politie-surveillances start op scholen. Veiligheid op scholen is gevolg van het beleid van de veiligheidsbeleid in het land. Men moet de scholen nu ook als object aannemen waar men moet gaan surveilleren. Dat moet men gaan gebeuren. De scholen is een verzamelplaats van honderden kinderen, jonge Surinamers die hun best doen om wat in die maatschappij te worden. Maar ze worden belemmerd door het slecht beleid, dat er geen veiligheid is op de scholen. Door de toename van de criminaliteit worden zij belemmerd om hun doelen te gaan willen bereiken. En wat zouden de jeugdparlementariërs moeten doen in hun campagne? Nou, die zouden tenminste het hadden opgenomen in hun flyer van luister, wij gaan opkomen voor de veiligheid van de studenten. Dat is één. En waarschijnlijk een gesprek moeten aanvragen met de minister van Justitie of anderen die hierover gaan. Om te zeggen van luister, er moet wat gedaan worden om desnoods in deze fase de surveillance te gaan opvoeren van de beveiliging van de scholen. En je hoort niemand, ook de mensen, ook de studentenleiders, die allemaal schreeuwden van wij willen les, we willen dit, we willen dat. Niets, iedereen slaapt op dit moment. Iedereen slaapt op dit moment, terwijl het volk en met name nu de jeugd wordt beroofd. VHP-parlementariër Shailendra Girya Singh in gesprek met onze nieuwsdienst. Hij wil dat ook de veiligheid op scholen opgevoerd moet worden. De korpsleiding heeft per ingaande 30 januari een afdeling van de Bikersunit op het politiebureau te Lelydorp in het leven geroepen. Deze wetsdienaren zullen op de fiets surveilleren binnen het resort. De bikers zullen ook bij de woensdagse en de zondagse markt aanwezig zijn voor de handhaving van de openbare orde. Er zal aandacht worden besteed aan de veiligheid rondom de scholen en andere drukbezochte locaties. Na een 10-daagse training in de periode van woensdag 18 tot en met vrijdag 27 januari zijn er 24 bikers afgeleverd. De opleiding was tweedelig. Het eerste deel betrof de fysieke mentale trainingen en het tweede deel de technische vaardigheden, die in de praktijk worden toegepast. Uit deze groep zijn er 6 leden, waaronder 3 die door de resortcommandant van het resort Lelydorp waren afgevaardigd toegevoegd aan de in het leven geroepen Bikersunit. De politie zal op deze manier in een groter deel binnen het resort kunnen surveilleren.
Minister Edgar Dikan van Regionale Ontwikkeling heeft gisteren bij een dorpsvergadering in het inheemse dorp Bigipoika verklaard te willen komen tot een dorpskas. Deze kas zal worden gevuld met een bepaalde percentage van gelden verkregen uit houtexploitatie. Volgens de bewindsman hebben dorpsgemeenschappen in het verleden niet maximaal kunnen profiteren van middelen verkregen uit houtkampvergunningsterreinen. Het Directoraat voor Duurzame Ontwikkeling van Inheemsen moet dorpsbesturen begeleiden in het transparant en effectief besteden van dorpsgelden aan ontwikkelingsprojecten. Hoe de bezig gaan een staatsbesluit. Missie vreesam dat de assemblee ook toe de bezig voor Lukufa hoe moest het de dorpen. En men moet dat kent idee. Asani voor het district van stakwe potamoni tape. Omschelek een overgangsbepaling, een overgangsbesluit. Want op een gegeven moment waar we willen gaan, maar hoe abrekel geven van nodig voorzien. Nou, een dorpfonds dorp. Pe a decentralisatie egodoro go met you like a fonds voor Bigipoika. Trappen hoe aan godoro, maar omzet bepaalde sani even voor go charge go dape. Frida satrami bij de naam Nikeri waterschappen. Na a derde bestuurslijn we gaan, we delegeren bevoegdheden go miti een moro lagere orgaan. En nadat we want doen, a vigilanti de, a commissariaat de, dan nou we charing go op dorpsniveau. Daarmee zijn we bezig. Minister Dikan zei verder dat het mogelijk is voor bewoners van het dorp om op korte periode kleinschalige houtkapactiviteiten uit te voeren volgens de procedures van het extensief beheer. Extensief beheer is een beheer waarbij de houtkapactiviteiten gebeuren volgens een vereenvoudigd exploitatieplan en kapplan van SBB. Hiermee kunnen potentiële jongeren uit het dorp zelf ondernemen in deze sector. Dat waren de binnenlandse berichten. Blijft u afgestemd, zometeen het buitenlands nieuws. Straks in Sport Elite Daily Update. Cleveland en Golden State in vorm. Transvaal pakt kostbare punten. En Barcelona slaat eerste slag in halve finales Copa del Rey. Tot zo. Bij SGK Rental aan de Brusselstraat nummer 32 bent u eenmaal 24 uur terecht voor het huren van auto's. Service tot aan huis. Bent u een vakantieganger en huurt u een auto, dan krijgt u gratis airport services. En dat alles tegen redelijke prijzen. Auto's vanaf €15 per dag. Bel of app op 088 33663. Bezoek onze Facebookpagina SGK Rental. Een buurtsupermarkt in Almere Poort in Nederland is in de nacht van woensdag op donderdag volledig afgebrand. Buurtbewoners zijn er bepaald niet rouwig om. Verschillende buren klagen over overlast van hangjongeren rondom het winkeltje 7 aan de Posteind Onsingel dat ongeveer 1,5 maand geleden zijn deuren sloot. De supermarkt kwam eerder dit jaar al in het nieuws. Destijds was er sprake van een overval. De politie onderzoekt momenteel of de brand is aangestoken. De winkel is onderdeel van een groot appartementencomplex. Een van de bewoners zegt dat ze al een tijdje niet meer via de reguliere ingang naar binnen durfde. Ik ging altijd achterom uit angst voor de hangjongeren. Etienne Tshisekedi, de belangrijkste oppositieleider van de Democratische Republiek Congo, is op 84-jarige leeftijd in Brussel overleden. Dat heeft zijn partij UDPS woensdag bekendgemaakt. Hij trotseerde in het verleden Mobutu Sese Seko, die in het toen Zaïre geheten Afrikaanse land meer dan 3 decennia aan de macht was.
Daarna fungeerde Tshisekedi als civiele tegenstander van Laurent Kabila, die de macht greep in 1997, en diens zoon en opvolger Joseph Kabila. Deze werd in 2001 president van Congo. Zijn mandaat liep in december af. Kabila ruimt in de loop van dit jaar het veld. Tshisekedi zou de overgangsraad leiden. Zijn zoon Felix maakt een goede kans premier te worden in een toekomstige coalitieregering. Democratic Republic of Congo's main opposition leader, Etienne Tshisekedi, has died from ill health aged 84. The veteran politician was one of the country's most important advocates of democracy and a prominent opponent of successive Congolese leaders. As word of his death spread in the capital Kinshasa, clashes broke out between members of his Union for Democracy and Social Progress party and police. Tear gas was used to break up stone-throwing supporters. Tshisekedi's death comes at another key moment in the country's history following President Joseph Kabila's failure to step down when his constitutional mandate expired in December. Tshisekedi had been due to head a transitional council under a deal for President Kabila to quit. DR Congo is a country whose history has been marked by foreign intervention, civil war, coups and authoritarian rule. The popular politician's death could be yet another destabilizing factor. President Donald Trump heeft de ballistische raket van Iran streng veroordeeld. De nationale veiligheidsadviseur Michael Flynn deelde namens de Amerikaanse president mee dat Iran officieel gewaarschuwd is voor wat hij een provocatie noemt. Een woordvoerder van het Pentagon zei woensdag dat het beleid van defensie richting Iran vooralsnog niet verandert. Recent Iranian actions involving a provocative ballistic missile launch and an attack against a Saudi naval vessel conducted by Iran-supported Houthi militants underscore what should have been clear to the international community all along about Iran's destabilizing behavior across the entire Middle East. The recent ballistic missile launch is also in defiance of UN Security Council Resolution 2231, which calls upon Iran not to undertake any activity related to ballistic missiles designed to be capable of delivering nuclear weapons, including launches using such ballistic missile technology. These are just the latest of a series of incidents in the past 6 months in which Houthi forces that Iran has trained and armed have struck Emirati and Saudi vessels and threatened United States and allied vessels transiting the Red Sea. In these and other similar activities, Iran continues to threaten U.S. friends and allies in the region. Woensdag bevestigde Iran dat het zondag een ballistische raket heeft getest. Het projectiel ontplofte na de lancering ongeveer 1000 kilometer verderop. Het is nog niet duidelijk of Iran met de test een resolutie heeft geschonden van de Veiligheidsraad van de Verenigde Naties, die Iran had opgeroepen geen activiteiten uit te voeren die betrekking hebben op ballistische raketten die kernkoppen kunnen dragen. Iran zegt zelf dat de test niet in strijd is met de VN-resolutie. Flynn beweert dat het afschieten van de raket wel degelijk een schending is van de resolutie. A day after the UN Security Council called an emergency meeting to discuss Iran's test of a medium-range ballistic missile Sunday, Fox News has learned of another secret missile launch from the same launch pad used previously by the Tehran regime. According to U.S. military sources, Tehran fired a Shahab-3, a ballistic missile based on North Korean technology with a range of 800 miles on December 6th, another apparent breach of Resolution 2231. The UN Security Council met today to discuss Sunday's test launch. While meeting the French foreign minister in Tehran, Iran's foreign minister pushed back, issuing a stark warning to the Trump administration. We hope that the issue of Iran's defense programs, which are out of the scope of Resolution 2231 and the nuclear deal, will not become an excuse for some political games by the new U.S. administration. It must not abuse this issue to spark fresh tension. France has expressed its concern over continued missile tests in the past, which is against the provisions of Resolution 2231. President Donald Trump heeft donderdag via Twitter de Universiteit van Californië in Berkeley gedreigd federaal
overheidsgeld te ontzeggen. Na een gewelddadig verlopend protest tegen een lezing van een rechtspopulistische blogger stelde Trump vast dat Berkeley geen vrijheid van meningsuiting toestaat en dat er op de campus geweld is gebruikt tegen onschuldige mensen. President Trump threatened Thursday to withhold federal funds from the University of California at Berkeley for canceling a speech by Breitbart editor Milo Yiannopoulos after violence broke out. If UC Berkeley does not allow free speech and practices violence on innocent people with a different point of view, no federal funds, Trump tweeted shortly after 6 a.m. Protesters on campus smashed windows and threw smoke bombs at the Student Union building Wednesday night before the scheduled speech by Yiannopoulos, a self-proclaimed troll from the far-right news website. He had to be evacuated from the area. Campus police said at least 3 people were injured. More than 1,500 protesters stormed the campus, and many cheered when news at the event, organized by the Berkeley College Republicans, was canceled. Before Trump's threat on Twitter, Berkeley condemned the violence and said it deeply regrets that those tactics will now overshadow the efforts to engage in legitimate and lawful protest against the performers' presence and perspectives. In een ziekenhuis in de Turkse stad Istanbul was in eerste instantie sprake van een gijzeling door een gewapende politieagent. Dat bleek uiteindelijk mee te vallen. Volgens Express UK is de man een psychiatrisch patiënt van het academisch ziekenhuis van Istanbul. Het is niet bekend wat het motief van de man is, maar het zou gaan om een politieagent die mentale problemen had. In eerste instantie werd aangenomen dat hij zich met enkele doktoren en andere ziekenhuismedewerkers zou hebben verschanst in een ruimte. Hij zou gedreigd hebben zichzelf en anderen te vermoorden. Patiënten en personeel werden geëvacueerd. Een hooggeplaatste arts van het ziekenhuis bevestigde dat de man alleen met een pistool in een kamer zat opgesloten. Dat was het voor Lime at 9 voor vandaag. Ik wens u een genoegelijke avond verder. Blijft u kijken en afgestemd op Lime TV, want ook vanavond weer kunt u genieten van onze spannende avondfilm genaamd The Reef. Tot morgen.